tonight. Get lost and found again. Well, I might. There is a comfort in the city lights. Het is een vrij diverse plaat geworden, ons nieuwe album. We zijn wel wat, klinkt als een cliché, maar volwassener geworden in onze sound. En er zit zo wat meer gelaagdheid in. Het is anders opgenomen dit keer wel, dat doet ook veel aan de sound. Ik denk dat we gewoon dit keer beter wisten wat we wouden doen. Before you think about running away, first you gotta learn how to walk. Before you say things that you might regret, but think about the things that you already said. We hebben inderdaad toch ongeveer een tweetal jaar die groep op een laag pitje laten draaien op het vlak van live shows. Dat we vooral achter de schermen aan die nieuwe plaat hebben gewerkt. En nu vanavond terug aftrappen en dan in Hasselt in de Musicodroom, waar we ook artists in residence zijn. Ja, dat voelt heel goed. Goh, er is heel veel talent in Limburg. Altijd al geweest. Ja, eigenlijk wel. En het is heel fijn om te zien dat dat blijft verder gaan, dat er continuïteit in zit. En dat is goed, want ja, het is niet altijd makkelijk. Er wordt altijd zo'n beetje gekeken naar Limburg als het kleine broertjes op het vlak van, als je alle provincies in Vlaanderen bekijkt, een band uit Gent, een band uit Antwerpen zal het misschien net ietsje makkelijker hebben als ze eens een bepaald niveau hebben bereikt. En ik denk dat het goed is dat we in Limburg veel goede groepen hebben die het momenteel ook kansen krijgen om het wat hoger op te gaan zoeken. Het mooiste compliment dat iemand ons kan geven is denk ik al dat ze onze plaat op vinyl kopen, naar die hoes kijken waar ook een gelaagdheid in zit, naar die plaat luisteren en opnieuw steeds dingen kunnen daarin ontdekken. En Roslyn, dat kan echt van alles zijn. En ik heb dat zelf ook, dus er staan een paar nummers op de plaat waarvan John een tag zat en ik dacht van nou ja, ik weet waarover dat gaat. En nu de plaat uit is en we hebben ze een paar keer gespeeld, begin ik pas te beseffen van, nee, maar wacht eens, ik denk dat het volgens mij daarover gaat. Dat vind ik heel chic. Ja. Wat mogen we verwachten van de show vanavond? Veel plezier maken, een mix tussen nummers van de eerste plaat en van de tweede en van de nieuwe plaat natuurlijk. Het is te gek dat we een setlist kunnen maken nu met 2 platen. Dat is een enorm verschil met op gaan treden met 1 plaat. What
see. He found the strength to reveal his deeds in a heart-to-read letter to me. I found my friend and I helped him down from the hollow tree. But no one told me it wouldn't be easy. And no one said I might be wrong. I lost my senses for a moment, and I faced the cinders and moved on. Winter came fast and he rose the guilt on his hands. Spring didn't blossom the hope that he longed for in Mars. Someone put hard rain, washed the sins in his skin. Autumn becolored his world, weighed a ton on his back. Winter came fast and he rose the guilt on his head. Spring didn't blossom the hope that he longed for in months. And summer put hard rain and washed the sins off his skin. Autumn decolored his world, laid a tongue on his back. Dank u wel.